Hoe zit je in een organisatie? Ja, we zitten hier maar een stuk of 4, 6 man zitten we in een organisatie. En nu het 5e jaar op rij dat wij hier nou een beetje hier in Metselwier een beetje om kunnen halen. En en elke keer is dat wel een leuk feest. En wat is het mooie hier, hoor? Ja, de kanaal, de muziek, gezelligheid, biertje erbij, een bakje koffie, een olieboltje. Ja, dat is leuk. En al die kanalen die hier uitgaan, dat is het leukste wat er is. Nou, jij hebt niet schrik van dat eigenlijk het hele dorp hier eigenlijk wel een beetje in het tenten komt. Ja, elke keer kom je 50, 60 man. En dat is ook wel, altijd wel leuk, gezellig is die. En dat groeit ook nog steeds? Ja, elke keer komen er steeds meer mensen die toch wel hier ervaren wat van naam hebben. En die komen die hier daarna altijd weg. En dat blijft al je beheersbaar neem ik gewoon, hè? Ze komen ook goed door het warpen bij. We gaan hier voor hier gewoon uit Burgum gewoon. Zusterveen die kant uit. Dus het gaat ook om het warpen. Komen ze hier ook heen. Is dat een kwestie van mond-op-mond reclame? Nou, gratis koffie, daar komt het meer door, dacht ik. Verrassend dichtbij. RTV